Hallo burgemeester. Hallo. Ik heb gehoord dat hier in mei FBK Games worden gehouden in het Fanny Plankenskoenstadion. Wat een mooi stadion is dit geworden, zeg. Vroeger heb ik hier wel eens een sportdag gehad, maar dat was nog voor de renovatie. Ja, Rosanne, het is hier prachtig. Mooie gekleurde stoeltjes in dit stadion, FBK Stadion. Ik zal je er wat over vertellen, want dit is iets in Hengelo, wat al in 1949 hier is begonnen. Maar de plannen om iets te doen in Hengelo, die waren al uit de jaren 30, zo'n beetje 1935. Toen vonden ze in Hengelo al, er moet iets komen. Naast alle sportverenigingen die we hier nou krijgen, moeten we ook een mooie plek hebben voor grote sport en ontspanning. En toen is er lang over gesproken. En na de oorlog, in 1949, werd er een plan in de gemeenteraad neergelegd. Wij gaan stadion Veldwijk bouwen, hier in Hengelo. Dit stadion moet er komen. Na de oorlog, maar Hengelo was toch gebombardeerd. En ik kan me nou voorstellen dat het stadion opknappen niet het belangrijkste was. Ja, inderdaad, Rosanne. Het was een heel debat in de gemeenteraad van Hengelo toen. Van jongen, moeten wij nou zo'n stadion hebben hier? We hebben wel grotere noden. Er moeten woningen gebouwd worden. Dus moet dat nou wel? Maar uiteindelijk toch maar ja gezegd. En in 1949 namen ze het besluit. We gaan hier een mooi stadion bouwen. En wat was er nou voor stadion? Een voetbalveld in het midden. En daaromheen een sintelbaan. Een sintelbaan die je kon gebruiken voor atletiek en voor speedway. Speedway? Ja, speedway. Dat was toen geweldig in, Rosanne. Dat was op een motor, rondjes racen hier zo, op een sintelbaan. En allemaal jongelui die keihard hier rondjes op een motor reden. Dat heet speedway. En dat was een geweldig feest en iedereen deed dat. Dat was iets geweldig. Dat werd op die sintelbaan gedaan, die hier lag. En hoe kwam die sintelbaan hier eigenlijk ook? Het was hier een beetje een natte boel. Dus ze hadden het puin uit de oorlog in de binnenstad hebben ze hier als ondergrond gebruikt onder die sintelbaan. Dan die sintelbaan erop en daar kon je heerlijk op racen. Zo is dat hier gegaan. En 's winters legden ze dat onder water en dan kon je hier geweldig schaatsen. En zo was dat in de jaren 50 en 60. Maar het voetballen was toch wel het belangrijkste. Dat gebeurde hier toen. En het Nederlands elftal, heeft dat ook hier gespeeld? Inderdaad, Rosanne, het Nederlands elftal, 1974, speelde hier tegen HSV Hamburg. Want het was hier inderdaad, voetballen was belangrijk. De Twentse prof speelde hier, later de prof van Tubantia. Dus het was echt wel bekend in de competitie ook. Het Nederlands elftal kwam hier. Uitverkocht, heel veel mensen, we waren apentrots. We wonnen ook met 2-1 Nederland van HSV Hamburg. Het was eigenlijk een waardeloze wedstrijd. De mensen waren helemaal niet tevreden, maar we waren toch ontzettend trots dat we hier een Nederlands elftal hadden gehad. En voor de mensen die wat ouder zijn, wie scoorde er van Nederland? Arie Haan en Wim Suurbier. Dat waren nog eens namen. En de atletiek? Het is toch een atletiekstadion? Ja, het voetbal werd wat minder, dus er kwam meer ruimte voor atletiek in het stadion. Het werd dan ook omgetoverd tot een echt atletiekstadion. En er ontstond een idee om jaarlijks een internationaal topatletiek evenement te gaan organiseren. En toen Fanny Blankenskoen haar naam eraan wilde verbinden in 1981... Dit mooie atletiekstadion in het Veldpark in Hengelo te noemen naar degene die het meeste toekomt, Fanny Blankenskoen. Toen werden die eerste FBK Games hier in Hengelo gehouden. Met meteen ook een beetje internationale uitstraling. En toen zijn er daarna vele, vele atletiektoppers naar Hengelo gekomen. Bijvoorbeeld Carl Lewis is hier geweest. Haile Gebrselassie heeft hier wereldrecords gelopen en is Mr. Hengelo geworden. En de FBK Games hebben vanaf 1981 tot nu wereldfaam gekregen. In mei 2012 werd het voor de 30ste keer gehouden. 1 keer namelijk is het afgelast vanwege een enorm noodweer. Dat was in het jaar 2000. Als je de geschiedenis ziet, dan zie je nu dat de belangstelling van FC Twente om toch misschien wat meer in dat stadion te gaan voetballen, dat die weer terug aan het komen is. Met name voor de dames. Daar zijn ze wel in geïnteresseerd. Dus misschien maken we ooit weer de tijd mee dat er naast atletiek ook weer voetballen in dat stadion zal zijn. De FBK Games mogen daar natuurlijk niet door belemmerd worden, maar je ziet wel dat op deze manier de geschiedenis weer een beetje rond is. En dat is de atletiekbaan natuurlijk ook.
Dus zo zijn we weer terug bij het begin.